Breda Nu. Je weet het meteen. Ada, jij bent hier artist in residence, maar ik dacht dat je dan binnen moest zitten. Ja, dat zou je denken, maar nu is het mooi weer, dus ga ik buiten staan. Dat artist in residence, waar komt dat hier vandaan? Ja, artist in residence, dat is eigenlijk dat een kunstenaar een aantal dagen of weken, soms wel langer, op een bepaalde plek is om andere inspiratie te krijgen voor zijn werk. Ik kan natuurlijk thuis in mijn atelier zitten en dat is altijd hetzelfde. Maar hier kom je echt tot andere dingen. Er komt ook eens iemand anders tegen, hè? In dit grafperk. Nou, dat verbaast je. Er komen echt heel veel mensen hier. Want er komen mensen op, die komen natuurlijk graven bezoeken. En dan komen ze aangelopen. En dan kijken ze zo naar de boek. Ja, kom maar. En ik heb ook meestal koffie bij me. En goh, wat is dat? En dan heb je soms hele mooie gesprekken met mensen die je helemaal niet kent. En dat komt dan door wat je doet? Ja, want ze zien je natuurlijk hier staan schilderen of ik ben nu aan het tekenen. En dat is ook ongewoon. Dat denk je niet als je hier opkomt van, goh, er staat hier iemand te werken. Dat is vreemd. Nou, ik zou zeggen, ga even verder met je tekening, zei je. Want je hebt een onderligger van blauwe doek. Ja, dat heb ik expres gedaan dat ik zie. Want ik wil het dus aan de bomen gaan hangen volgende maand. En dan kan ik ook zien wat ik doe. En ik had een gedachte. Ik was er natuurlijk over bezig van, ja, wat ga ik hier nou doen? En dan moest ik ineens denken aan, als ik hier bezig ben, dat ineens al die graven open gaan. En dat al die figuren, al die skeletten, al die botten, die komen ineens naar boven de grond. Dus ik begon ineens eigenlijk te tekenen, dit is de onderkant. En er komen ineens allerlei mensen, restanten van mensen, die komen naar boven. Dat is een beetje het idee waar ik mee speelde. Niet echt te luguber toch, hè? Nee, ik vind het is heel vrolijk. Het is heel vrolijk. Voor mij is het heel vrolijk. Ja, dat klopt. Wat ben je nu aan het doen? Het ziet er redelijk abstract uit. Je had het over... Dit zijn, ik weet niet of je het al kan zien. Dit worden dus twee figuren die uit de grond komen. En bij mij zijn ze vrolijk, zoals je ziet. Ze krijgen allemaal balletjes. Dat ligt ook in jouw aard, hè? Ik ben vrolijk, ja. Ja, dat klopt. Dus ze krijgen ook allemaal balletjesbroeken aan en zo. Dat vind ik wel grappig. Ja. En het is een leuk spul, want het is gewoon tafelzeil. Dat bestaat ook al heel lang. Je kunt het ook makkelijk wegvegen als het niks is. Nee, helemaal niet. Want het is me juist opgevallen dat het heel goed erop blijft zitten. Want ik heb in mijn atelier een grote tafel met dat tafelzeil. Ja. En het zit onder de verf en dan krijg je er nooit meer af. Pak jij even de telefoon. Dan doe ik jouw telefoon op. Was het heel moeilijk, Anna, om dit vol te krijgen? Ik bedoel, wilden heel veel artiesten dit wel doen? Mensen vonden het ook eng om hier te schilderen, om hier bezig te zijn. Begraafplaats, wat gebeurt er dan? Ja, er gebeurt helemaal niks. Nee, dus sommige mensen wel moeten overtuigen. Ja. Van doe dat nou, want het is echt, het is gewoon heel bijzonder als je dit doet. Het is een bijzondere ervaring. Maar die angst is dan vooral vanwege de plek of vanwege wat moet ik hier doen? Ja, allebei, maar ook vanwege de plek dat het toch een beetje eng is. De naam van de tentoonstelling is? De Atlas voorbij. Dus dat kun je op vele manieren interpreteren. Je kunt dan meteen, je denkt aan een atlas, hè, de bosatlas die iedereen kent van de school. En, de meeste dingen zijn natuurlijk veel interessanter dan alleen maar een atlasje. En cartografie. En het gaat vooral om het wereldbeeld, wat we nu hebben, het verleden, de migratie, noem maar op, milieuproblematiek. Dus eigenlijk is het een maatschappelijk probleem in de geschiedenis? Ja, lijkt mij wel, ja. Ja, ja. Ben je erbij geweest dat mensen, je hebt natuurlijk mede de tentoonstelling ingericht, ben je er ook bij geweest dat ze het aan het maken waren of niet? Nee, nou er zijn wel twee mensen geweest die ter plaatse de installatie dan hebben geplaatst, maar de rest dat was allemaal goed aangeleverd. En de plek van ja, waar hang je dit en waar hang je dat, dat is natuurlijk in overleg gegaan met vier mensen die dat gedaan hebben. Was er nog verder een opdracht of was het zo van nou doe iets met dat gegeven, atlas? Nee, de opdracht heeft heel ruim gesteld
om zoveel mogelijk diversiteit te hebben. Dus ook in materiaalkeuze en in uitvoering. Ja. Materiaalkeuze, dat kies je op wat je wilt maken. Daarvoor zat waarschijnlijk iets van, dat willen we dan toch uitstralen naar buiten toe of niet? Nou ja, iedereen heeft dat op zijn eigen manier gedaan. En er is natuurlijk wel een bepaalde selectie geweest. Zo van, god, dat vinden we aanspreekbaar of dat is vernieuwend. Ja, ik bedoel, het is natuurlijk ook een keuze die je moet maken. Want, vernieuwend is een gevaarlijke uitspraak, hè? Ja, wat is nog nieuw, hè? Ik bedoel, alles is al een keer gedaan, maar de variaties zijn natuurlijk eindeloos. Binnen een context van zo'n tentoonstelling is natuurlijk misschien wel nieuw. Ik denk het wel. Maar goed, er zijn wel meer tentoonstellingen geweest die een link hebben met dit thema. Hè. Ik bedoel, het is niet iets wat nou zo nieuw is wat wij dan pretenderen, denk ik. Ja. Dag Geertrui, we staan hier bij een kaart die jij hebt gemaakt naar aanleiding van de situatie in de oorlog 40-45... En dat heb jij gedaan uit allerlei onderzoek wat je al jarenlang gedaan hebt voor een boek wat je hebt geschreven. Maar dit is een beeld van Prinsenhagen zoals het toen ongeveer was. Ja, dit is een kaart die ik dus heb gemaakt. Het gaat over verzetsgroepen, verzetswerk in Prinsenhagen. Dat is de kern. Doordat ik veel gelezen heb en onderzoek heb gedaan en heb ik ook gedacht van hoe kan ik dat nu visueel maken? Hè? Want de verhalen zijn niet nieuw. Die verhalen zijn bekend. Maar er is natuurlijk ook een bepaalde samenhang tussen de verhalen. En ik vond het mooi om daar gewoon nou eens een kaart van te maken. En dan te laten zien van, ja, hoe zat Prinsenhagen in elkaar. Hè? Je had dus de dorpskern en je ziet het op de kaart ook van een stukje bebouwing en daaromheen het grote buitengebied. En dan zijn er eigenlijk vijf plekken, centrale plekken in Prinsenhagen waar mensen actief waren. En op die plekken zijn specifieke verhalen, gebeurtenissen hebben zich aangediend. Want mensen zaten zeggen wel, ja, ze zat in het verzet, maar waar hoorde je dan bij? En wat deed je dan? Wat was het precies? Wat was het nou precies? Wat deed je dus mensen? Nou, en in wat ik heb uitgezocht is dat met name het gaat over de ordendienst, gewest West-Brabant. Als ik het mag zeggen, een rol hebben gespeeld in die verzetsplekken in Prinsenhagen. En die staan op die kaart. Ordendienst, wil je heel even uitleggen wat het precies is? De ordendienst was een landelijke organisatie die meteen na de inval, na een paar weken na de inval in 1940, door ex-militairen is opgericht. Want die dachten van, als de Duitsers weg zijn, en dat kan best snel gebeuren, dachten ze toen, ja. Hè, dan zijn wij er om de orde te handhaven, want de regering kan niet terug. Nou, daar hebben dus nogal wat jaren tussen gezeten, hè? Tussen dat moment van... Beetje misvatting. Ja, dat wisten ze het ook niet. En nou, die ordendienst die is heel actief geworden, was een landelijke organisatie. Maar hier in West-Brabant waren dat geen militairen meer, maar dat waren dus burgers. En dat maakt dit gewest zo anders dan in andere delen van Nederland. Hè? En die hielden zich vooral bezig met inlichtingen vergaren. Dus niet met sabotage en niet met overvallen op distributiekantoren. Die waren bezig met informatie aan Londen door te geven. Nou, en op een gegeven moment is het dus zo gelopen. Ik ga hem even op de kaart aanwijzen, hè, dan kun je het ook zien wat er over gaat. Op een gegeven moment komen er dus parachutisten door Londen gestuurd in Prinsenhagen aan. Die hadden zenders bij. En vanuit Prinsenhagen, waar ze werden opgevangen, gingen ze het land in. En van daaruit ging de informatie weer naar Londen. Dus daar zit een heel verband, hè? En de commandant van dit district woonde aan deze kant. Bert Liesbos. Van West-Brabant. En nu het Liesboslaan is? Liesboslaan. Ik ben even het nummer van het huis kwijt, maar die woonde dus daar. Was actief. Hadden ook Joodse onderduikers in huis, twee Joodse jongens. En dan zie je gewoon een soort samenspel ontstaan met wat er bij de molen is gebeurd met de man die is gearresteerd. En die in Sachsenhausen is overleden, van die familie. En je ziet ook de samenhang met de vloeiweide. Ja. Want de vloeiweide was dus van de ordendienst. Ja. Ik heb het dus in kaart gebracht en ik heb over die specifieke verhalen, de vloeiweide, de molen, de ordendienst, ook vijf verhalen geschreven als een boekje, wat je kunt lezen op de expositie ook. Dus het hoort bij elkaar. Mensen mogen dat gewoon pakken en inzien. Ja, het is leuk om te lezen, vind ik zelf. Dus kun je er een pakken voor me? Ja, ga eens even kijken. Ik ga eens even dit...
Dus per boekje lees je een beetje wat daar gebeurd is. Wie er op die plek woonde. De namen van de mensen. Wat daar dus gebeurd is. En ja, dat op een manier dat je zegt van, goh, ik snap de kern van het verhaal. Is het jouw bedoeling geweest om mensen meer inzicht te geven? Om iets van die historie wat uit te leggen? Omdat het misschien bekend is, maar toch niet echt bekend? Nou, wat ik, ja, dat weet ik niet meer precies, hè, maar ik vind het wel mooi dat het bij elkaar komt. En ook dat bijvoorbeeld, ik kan me voorstellen dat dit voor kinderen ook heel zichtbaar is van, goh, dat herken ik, wat is dat nou voor iets, hè? Of dat huis wat hier staat op de Dreef, daar kom ik iedere dag langs, wat is daar nou gebeurd? Dus op die manier heb ik dat inzichtelijk willen. Toch weer proberen wat terug te brengen in de hersenen van de mensen. Ja, dat was toen, maar dat is nog steeds, denk ik, aan de orde. En zeker dit jaar met 75 jaar bevrijding. Lidie, we staan hier bij een enorme grote kaart. Je mag me even uitleggen wat dat zo ongeveer is. Dat is de wereld, de wereldkaart en de kaart van Australië. Ik ben dus ook opgegroeid met Aboriginal kinderen. Niet wetende dat ze bij hun ouders waren weggehaald. Dat is ook schokkend om te verwerken als kind, werd ook niet uitgelegd. En dus op die tochten die we gemaakt hebben, ben ik ook in Aboriginal land geweest. Heb daar met die mensen gepraat over hun kunst. Maar ook heel verrassend godsschilderingen gezien. En die eerste witte puntjes, dat is mijn eerste tocht met die eend door Australië. Dat is nou zo ruim een 12.000, 15.000 kilometer. De tweede tocht die ik gemaakt heb is de Okertocht. Dat is door West-Australië. En ja, dat is net zo'n soort tocht geweest. Mm-hmm. En de laatste tocht die ik gedaan heb, dat is de Zwarte Tocht. En toen ben ik ook daarboven in Arnhemland geweest. En ja, Nederlanders hebben het ontdekt. Maar daar vind je dus nog dat pure Aboriginal volk. En dus ja, ik heb ook gezien hoe zij werkte en heb ook mijn plan, wat toen eigenlijk er al lag, verteld dat ik zoiets wilde doen. Dat heb je nou hier, laat je dat zien. Ja. Is dat om voor jou als een soort nostalgisch iets of wil je er meer mee? Ik bedoel, ik zie hier ook stenen liggen die beschilderd zijn, ja. Door jou of door Aboriginals? Nee. Ja. Door mij uiteindelijk. Ik heb wel een paar originele. We zijn heel oud, dus... Maar ik heb dit gedaan in de tijd voor Pakje Kunst ook. Ja, ja. En ik ben van me af gaan schrijven. Dus iedere keer een tekst op die kaart geschreven. Als je bezig bent aan zo'n werk, dan ontdek je gewoon dat je wat het met je gedaan heeft in je leven. Hè? Dat je dus aan zo'n land verknocht blijft. De veelheid die er is op de wereld. En dit is mijn stukje wereld dan geweest. Kunstwerk hier. Dat heeft natuurlijk enige relatie met het kunstwerk van Lidie. Die kaart daar. Hè? Daarom is het zo leuk dat we dit dus bij elkaar hebben geplaatst. Hè? Je kijkt er doorheen. Ja. Dus dat kwam mooi uit. Wisten wij van tevoren niet hoor, van elkaar. Maar jij bent wel iemand die werkt met doorzicht krijgen van iets, toch? Want jij doet altijd iets en dan kan je erin kijken. Ik ga uit van materialen, die verzamel ik ook in grote hoeveelheden. Dan is het ook pas interessant om er iets mee te doen. Dus ik heb verschillende verzamelingen. Onder andere mijn schoenen. Dit is 40 jaar schoen van mij. Dus 40 jaar footprint van de wereld waarin ik rondloop. Ik zal niks zeggen over de kwaliteit van de schoenen wat ik ervan vind. Maar ik vind het wel grappig dat ze 40 jaar lang gespaard zijn door jou. Ja, in de bananendoos. Ja, en de laatste, die kan ik je ook nog wel even aanwijzen. Even kijken. Deze. Deze die zijn de laatste versie. Of de laatste paar. Ik heb ook een zeer gevarieerd aanbod. Er staan daar bijvoorbeeld ook etalage pantoffels. Ik heb daar ook nog in gewerkt, dus dat vond ik ook leuk om die erbij te leggen. Het is dus niet zo van dat mensen voor mij sparen. Het moeten allemaal schoenen zijn die ik dus zelf doorleefd heb. Anders dan is het niet... Als ik het even, misschien klopt het niet zo, mag zeggen.
Het is eigenlijk ook een neerslag van de reis die je op de wereld gemaakt hebt. Ook al is het misschien in Prinsenhagen alleen, dat weet ik niet. Nee, dat is overal. Er zitten schoenen bij. Die komen dan uit Joegoslavië, maar die zijn dan bijvoorbeeld in Nepal geweest. Ik zeg maar wat. Of schoenen. Ik heb ook in andere plaatsen gewoond. Buiten Breda. En die hebben dus daar ook een hele levenswandel afgelegd. Had jij nou het idee van, hierdoor kan ik ook uitdrukken hoe mijn levensloop een beetje is geweest? En andere mensen kunnen dan raden of zo? Of zit er dat niet in? Nou ja, goed, van jezelf weet je van, oh ja, die schoenen die zijn uit die tijd. En die heb ik nog eens een keer aan een vriend uitgeleend. En die had geen geld om schoenen te kopen. Maar ik heb ze wel later teruggevraagd, omdat die dus bij de collectie horen, weet je wel. Bij jou is het dus, het moet doorleefd zijn. Ja.